De Harmonie krijgt al jaren haast 3 miljoen euro van de gemeente om een brede programmering op een plank te zetten. Die hele exploitatie van de Schouwburg kost het te dubbelen. Zo'n 2010 had de Harmonie al een tekort. Door de crisis werden er minder kaarten verkocht, minder ruimtes verhuurd en dus is er ook minder horeca omzet. Daar kwam dit jaar het skrassen van het filmfestival en het flappen van de landelijke musical Saturday Night Fever nog eens bovenop. De koek is op. We hebben op alle kanten bezuinigd. Vlees zit er absoluut niet meer op de botten. De bodem is er klaar. En dat maakt wel dat we nu komen aan het wezen van de Harmonie. Is de Harmonie een schouwburg of moeten we daarin hele andere zaken gaan doen? Nou, dat is niet aan mij om dat te beoordelen. De Harmonie had al flinke bezuinigingsstraf vierd in opdracht van de wethouder. Ze binnen de meesten moet slaan, wordt er meer werken met vrijwilligers en is er flink besparen op de stookkosten en de programmering. Maar het is al een jaar nog net genoeg. Een pad van het tekort kan betalen we uit de reserves, maar dan is ook die pot leeg. En dus leidt de bal nou bij de gemeente hier, die met een karmaatje. De eerste variant is, de gemeenteraad accepteert de huidige situatie. Dat wil zeggen dat de gemeente Leeuwarden de tekorten die bij de Harmonie ontstaan bijpast. Of de raad geeft mij de zoekrichting mee. Ze moeten per se binnen budget werken en dat betekent dat er in het programmaaanbod geschrapt zal moeten worden, want anders kan het niet. Of de derde variant is dat wij de opdracht krijgen om te onderzoeken wat het zou betekenen om het hoogwaardig en brede programmaaanbod dat de Harmonie nu heeft te handhaven en wat dat dan in de toekomst zou kosten. De autorieën praat na je week over de toekomst van de Harmonie.